Trek Food Festival verjaard. Viert Lustrum. Daar staat de burgervaar. Zonder baard. En daar gaan we eens even driewerf sigaar, zeg maar, bij aantreden op heden. Want we moeten natuurlijk met de nodige nieuwe verretzigheden, moeten we zorgen dat we dit festival gaan verkopen en helpen oplopen. En de burgervaar ziet en zag dat het goed was. Super tof dit. Hier in Rotterdam. Hebben jullie nog extra rekening gehouden met de kritiekasterigheid van de Partij van de Dieren? Die vinden dat op allerlei plekken waar er dan van die foodtruckfestivals neerstrijken, dat het daar allemaal verinnerweerd achterblijft. Nou, ik extra denk, schoonmaakploegen ingezet. Sowieso, in Bosloop lopen ze de hele dag schoon te maken. Je kan alle tafeltjes, als je kijkt, ligt allemaal niks op. En ja, in principe houdt het eigenlijk in dat gewoon, het is leave no trace. Dus we zijn er en daarna gaan we vervolgens, verdwijnen we weer. En dan kun je eigenlijk de volgende dag weer het park in en dan denk je, nou, er is hier helemaal niks gebeurd. Dat is eigenlijk goed werk. Dus geen footprint achterlaten? Nee, nul. Nee, alles geen voet afdrukken. Gewoon zoals het is. Ga eens even terug naar de burgervaar. Nee, naar boven. Er staat mensen aan te zwaaien. Er is niemand die om hem let. Nee, yes. Strijk een plet. Nou, dan zwaait één iemand terug. En natuurlijk een slipstream. Welkom in de Vuurtorenbar, zou ik zeggen. Onze nieuwste aanwinst. Ik heb de mensen van ons huiscircus ook meegenomen. Vuurspuwers, dominees. Ja, we zijn niet de bodyguards. En inderdaad, vertel je rekeningen, maar ook vooral je zegeningen. Oh, ja, we hebben nu een vriend. Handgemaakt logo. Ja. En jullie zijn de tweemans blaaskapel. Absoluut, absoluut. En de blessure opgelopen met blaasvoetbal. Blaaskaken. Zeker. Opgeblazen gevoel hebben we ook af en toe. Maar dan nemen we altijd erin. Schorseneren. Maar eerst moet hij natuurlijk geledigd. Heel snel en dus prima vaak. Een stuk beter om even aan het werk te kunnen, burgervaar. Ja, ik zeg blijven proeven, het is belangrijk. Die van mij is gelukkig blijven al bijna eten, geleden. Blijven drinken, dat is belangrijk. Heerlijk. Nou, hier blijven we nog even lang hangen tot we grijs en kaal worden van verlangen. Voorlopig ben ik nog hier niet weg.